Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Lo Martinez nummer 1 zal zijn op de lijst van de CAM. En dan gaat het natuurlijk over de verkiezingslijst van de verkiezingen van 21 maart van dit jaar. En Extra meldt vandaag dat ze van Anthony Gaudet nummer 2 op de lijst hebben begrepen dat Lo Martinez gewoon de lijst van de partij CAM zal aanvoeren. Net zoals 4 jaar geleden. Maar ja, Martinez zit sinds vorige maand vast op verdenking van drugshandel en witwassen van geld. Hij heeft zich ook teruggetrokken als parlementariër en daarom zit Anthony Gaudet nu in de Staten. Maar toch, zo zegt Gaudet tegen de Extra, is het geen enkele vraag voor de partij dat ze Martinez als politiek leider behouden. En ook dat hij nummer 1 zal staan op de lijst. En er wordt verder gewerkt naar de samenstelling van de lijst en die zal later deze week bekend worden gemaakt. Meer dan 70.000 toeristen in december vorig jaar. De Curaçaose Toerisme Board heeft gisteren laten weten dat vorig jaar in totaal meer dan 700.000 verblijfstoeristen naar Curaçao zijn gekomen. En in december dus 70.000. En vooral die 70.000 in 1 maand is een record. Dat was nog niet eerder voorgekomen. Maar ook is het niet eerder voorgekomen dat er meer dan 700.000 verblijfstoeristen in een jaar naar Curaçao zijn gekomen. Dus dat is goed nieuws qua toerisme. De belangrijkste markten blijven achtereenvolgens Nederland, de Verenigde Staten en Colombia. Vrouw van 76 jaar omgekomen bij zwempartij. Een 76-jarige Curaçaose vrouw is gisteren omgekomen tijdens een zwempartij in de buurt van Jan Thiel. De kustwacht kreeg rond 10 uur een bericht dat een vrouw vermist was geraakt nadat ze was gaan zwemmen in de richting van het vlot bij Jan Thiel. Vanuit een patrouillevliegtuig dat er naartoe werd gestuurd, werd ze daarna in het water gesignaleerd dicht bij de kust in de omgeving van Doggy Beach. Daarop werd de vrouw uit de zee gehaald en naar Hato gebracht. Ambulancemedewerkers slaagden er echter niet in de vrouw te reanimeren. Ze is daarom overleden en het gaat over Bianca Marina Hooyer, zoals gezegd 76 jaar oud. Sterkte voor de familie. Stella van Rijn is nieuwe rector van de UOC. Op de University of Curaçao vond gisteren de formele overdag plaats van het rectoraat. Daarmee is Stella van Rijn de nieuwe rector van de universiteit. Ze volgt Francis de Lanoy op. Van Rijn kondigde aan dat het streven is om vanuit de Universiteit van Curaçao zoveel mogelijk bij te dragen aan de duurzame ontwikkeling van ons eiland. Een ander belangrijk doel is studenten voor te bereiden op een rol in de wereldwijde transities die we meemaken, aldus Van Rijn. INEC in financiële problemen. Het Instituto Nacional de Idioma Curaçao, beter bekend als INEC, kampt na slechts 11 maanden van bestaan met financiële problemen. Dat meldt de Extra vandaag. Het INEC werd opgericht door de fusie van 2 stichtingen. De Fundación para Planificación de Idioma en de Fundación Material Pascol. Ze bestaan sinds 2023, december 2023, is dit nieuwe instituut van start gegaan. Maar in november vorig jaar kreeg de werknemers al te horen van de directie dat er problemen zouden zijn met het uitbetalen van salarissen. En volgens Darius Lio Plantijn van de onderwijsvakbond CITEC zijn de werknemers van mening dat sinds de oprichting de zaken niet volgens de regels van goed bestuur zijn verlopen. U kunt begrijpen, zo zegt Plantijn tegen de Extra, dat dit tot veel woede en onzekerheid heeft geleid bij de werknemers. Internetkabel in brand. In de namiddag moesten gisteren brandweerlieden van Rio Canario met spoed uitrukken naar de Santa Rosaweg. Ze hadden melding gekregen dat er een kabel in brand stond. Bij aankomst troffen de brandweerlieden een internetkabel van Digicel aan die in brand stond. Direct werden nodige maatregelen genomen om de situatie onder controle te krijgen. Het vuur werd gedoofd en het heeft zich niet verder verspreid. Het zorgde er wel voor dat verschillende wijken geen internetverbinding hadden gisteren. En Digicel is daar naartoe gegaan om de situatie op te lossen. Ook is er een oplossing voor J&M X-Farm. Want vorige week publiceerde de Extra een artikel waarin een situatie werd beschreven van J&M X-Farm, de eierenboerderij die beter bekend staat onder de naam Moderno, problemen had omdat zij hun mest niet meer naar Dampré toe konden brengen.
Dat zorgde voor grote problemen, want ze mogen het ook niet meer naast hun gebouw dumpen, omdat de bewoners van Sunferry daarmee in de overlast krijgen. Uiteindelijk meldt Extra vandaag dat er nu wel overleg is gevoerd met de ministeries van Gezondheid, Milieu en Natuur en van VVRP en er is een regeling getroffen. De mest van de vele kippen die ze daar hebben, zal nu worden gebruikt voor plantages in het gebied rond Dampreto. En dat is weer goed voor de landbouw. Nou, we gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want de begrafenis van Henny Eeman heeft gisteren heel veel mensen op de been gebracht. Henny Eeman als eerste minister-president van Aruba bleek heel geliefd, ook nu nog steeds. En hij wordt nog steeds geëerd als een visionair voor Aruba. Op de afscheidsplechtigheid waren veel oud-politici uit het Koninkrijk aanwezig, zoals de voormalige premiers van de Nederlandse Antillen, Maria Liberia Peters en Emily de Jong-Elhagen, maar ook de Nederlandse oud-premier Jan-Peter Balkenende. De officiële herdenkingsceremonie vond plaats bij Plaza Henny Eeman en hier namen veel burgers afscheid van de oud-premier. Dan gaan we naar Sint Maarten, want daar is gisteren, net als op Curaçao, ook iemand overleden tijdens een zwempartij. Het gaat in Sint Maarten om een 67-jarige man. Die was gaan zwemmen en niet meer teruggekeerd. Toen hij uiteindelijk uit het water werd gehaald, kon hij niet meer gereanimeerd worden. Het betreft een man die op bezoek was van Sint Maarten. Het is niet duidelijk of het een toerist was of iemand die wat langere tijd op bezoek was op het eiland. Maar in ieder geval heeft de brandweer en de politie gevraagd aan de mensen om uit te kijken als ze gaan zwemmen. Dan nog internationaal nieuws, want mensen in Bolivia marcheren al 4 dagen om te protesteren tegen de president en de economie. Duizenden aanhangers van de voormalige president Evo Morales zijn gisteren na een 4-daagse mars van ongeveer 100 kilometer aangekomen in hoofdstad La Paz. Ze protesteren tegen de economische tegenspoed. De groep bestaat vooral uit inheemse mensen en heeft zich gevestigd nabij het centrale plein van de stad. Volgens de regering telt de groep zo'n 2300 mensen. De organisatoren spreken van 5000. Hun belangrijkste eis is het aftreden van de huidige president Luis Arce. De aanhangers van Evo Morales vinden dat de tegenstander van Morales moet opstappen omdat het volk honger lijdt en er geen brandstof is. De regering moet opstappen omdat ze geen oplossing biedt voor de crisis en de economie in puin ligt. Zo zeggen vertegenwoordigers van deze groep. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.